Het was een heel bijzonder moment voor mij toen ik dus beide handen eraan had en wegging. En toen kwam ik terug en toen dacht ik, godsamme, nou is het eigenlijk een soort van klaar. Jan Ketelaar is al 2 jaar haast de hele week dwaande met zijn 2 beelden. Ze moeten takken hier bij Holbert komen te staan, een onderdeel van Sense of Place. Mijn goede hoop staat lippen wel dan 1 maai gaat zij als eerste en dan hoop ik dat ik haar ook clear heb. Maar Jilt eerder haast net. Met crowdfunding is wel Jilt binnenhellen, maar genoeg om van te libben is dat net. En dat is heel vervelend. Je blijft altijd een soort angst houden van ja, god, als de wasmachine steken gaat of als dit of dat en dan weer. En van waar we dan lenen of waar we dan vreden. Maar goed, maar het is, dat is wel lastig dat het iedere keer zo vaak terug deze omstandigheden gaat het net meer over het beeld, gaat het net meer over kunst, het gaat iedere keer over Jilt. Joop Mulder, de grote initiator van Sense of Place, begreep het dilemma maar al te goed. Maar kan echt geen ijzer met handen breken. Het binnen benamen regels en nog eens regels en rapporten. Overal moeten adviesbureaus weer ingeschakeld. Overal moeten we rapporten over maken. En ieder grasprietje moet opnieuw tegen het daglicht gehouden worden. Van jongens, kan dit allemaal wel? Hoe gaat dat dan? En dat is natuurlijk wel Nederland. En dat zijn ook trajecten die veel meer geld kosten dan we van tevoren ingeschat hadden. En dan culturele haatstijd. Daar is wel stiepen van, maar net volle. De hoop is dat het dos beter wordt. De oranje jaren hadden dat net hoe. De focus leidt te volle op Europa komt naar Ljout. Nou ja, wat je natuurlijk merkte is dat er een periode geweest is dat men veel te druk bezig was om Europa naar Leeuwarden te halen. Terwijl het Minskip, het bidboek, dat ging erover van nee, we willen Leeuwarden in Europa laten zien. Van Ketelaar komt er weer een beetje jacht. Nevens Mulder komt er in november Jilt van het Waardvoens vrij. Waterbiel nechtje en wolk in Moon net dragen ta om ze te bezinnen. Tussen 1 en 5 staan de dwarren hier.